Een van de drie jonge dames die jullie voor je zien is werkzaam als escort. Mannen en vrouwen kunnen bij haar, maar ook gewoon thuis. Onze escort vindt het namelijk heel belangrijk dat elke date zich bij haar op zijn gemak voelt. Oké, nou, denkt ons... Ik vind mevrouw 2 echt een escort girl. Waar zij uitgenodigd wordt door een hele charmante dame. Ja. Brit, een beetje angstig. En dat is de blik die ik ook zou hebben als iemand... Najib? Ja, waarschijnlijk weten mensen dit, anders kom je natuurlijk niet op tv. Eigenlijk. En misschien eerder een model. Wereld, wie is de echte escort? Dat de echte escort is. Puur op uiterlijk en uiterlijk zijn. 18. 18. En hoe oud ben jij? Ik ben 26. Doe je het al lang? Ik doe het nu 2,5 jaar. Mevrouw? Bij mij is €700 vanaf 2 uur. Mevrouw? Bij mij is van alles mogelijk. Ja, zowel als anale seks als ook gewoon orale seks of normale seks. Maar die... Ja, zeker. Mevrouw 1, heeft u... Nee. Nee. Tenminste, ik studeer... Ja, zeker. Ik heb 3 maanden een relatie gehad met de cliënt. Ja, dat is joepie. Nee, hij dacht dat hij het aankon, maar uiteindelijk bleek toch al wat anders te zijn. Nee, dat werkt gewoon niet, nee. Mevrouw nummer 1. Ah. Ja, zeker. Dus kans op... Ja, een bekende van mij die deed het en die zei dat ze best wel veel ermee verdiende. En toen dacht ik van ja, nou, ik hou wel van seks. Ik hou van spanning. Ik hou van mensen op hun gemak laten stellen en een fijn gevoel geven. Dus ik dacht ja, dit is echt de baan voor mij. Mevrouw... Deze. Ja, ik ook. Ik vind het echt lastig. Ik denk dat ik het zijn. Ja. En waarom geen 3, Najib? Ja, even heel erg. Super, ja, dan denk ik, het escort. Ligt een beetje te veel voor de hand ook of zo. Oh! Nou, ja. Daar gaat ze. Huh? Nou. Per panellid. Ja, jij bent ook zo knap. Lief. Ongelooflijk. Daan Vries, ik studeer media, informatie en communicatie. Wie bent u, wat doet u? Actrice? Mijn naam is Helene Lentzen. Ik ben 26 jaar en ik werk als secretaresse communicatie en marketing bij de Vrije Universiteit. Lisette, al 10 jaar escort en ik heb me gespecialiseerd. Twee rondes gespeeld.